Dat ik het woord Janbarrel als een mooi voorbij zag komen, dacht ik, ja, krek. Zo was het bij ons thuis ook. Maar, voordat ik er wat over zeg, eerst maar eens even kijken waarof Dikke van Dalen erover schrift. Wat betekent eigenlijk het woord Janboel? Grote troep, rotzooi, warboel en ongeordende bende. Het slimste voor mij was eigenlijk de vergelijking beestenstal. Nee, Lu, zo was het bij ons toen zeker niet. Geen hoezoon van Jan Stein, geen groentjebarrel, dus ook geen Janbarrel. Lu hadden alles goud op steen en regel en beide Bruis en ik kunnen omkijken naar een schiere jeugd en binnen een paar Jan en Moeleen door slim dankbovuur. Maar Janbarrel, ja, kijk, dat zit zo. Allereerst mijn pa. Pa was een Jan. En hij had een bruier, Jan Fredericus. Opa en opoe, van pa's kant, was een Jan en Jaantje. Opoe, van moes kant, was een Jan Gerard. Oudste bruier en zijn vrouw hadden ook Jan en Jaantje. En middelste bruier is een Jan Gerard. Oudste zoon van bruier Jan is ook een Jan. En oudste zoon van Jan Gerard, waardoor niet nummer 10 nog een Jan. Nou is dat vanzelf allemaal niet zo bijzonder. Er binnen om ons touw veel meer Janbarrels. Maar bij 10 is het wel slim lastig. Wel heeft hij dat verteld? Oh, dat zei Jan. Hé Jan, telefoon voor die. Jan van Jan. Goh, ik kwam Jan van Jaantje tegen met Lutje Jan. Was of verzien geweest bij Jan en Jaantje. Zo Jan, de achterdeur hem open. Jan komt eraan met een praat snieboon van Jan en Jaantje. Moest de groeten hebben van... Nou, en zo ging vanzelf nog wel een zetje deur gewoon. Maar nu, overal binnen opleuzensvuur, moest hij vrouw al Jan Jans zoon. Tegenwoordig is het een beetje haas. Het is nou Jan senior of Jan junior en Jan van Gerard. Nou wil ik nooit de grote Jan uithangen, maar dat ik bij geboorte kop omhoog stak en de eerste klap voor kont kreeg, zag ik Janbarrel al aankomen. Ik heb voortzegd, geen Jan Fredericus, maar gewoon Vree.